Ik kom uit Soesterberg. Ik kom uit Breda. En ze binnen net de enigsten. Tiental spotters staan vanmiddag al te wachten. In de Rijn en Huddewien. Of gewoon droeg en warm in de auto. Echte diehards dus, die erbij wijzen maar te doen. Ik weet niet of je 2 weken geleden Max Verstappen hebt gezien die voor het eerst Formule 1 race won. Dit is net zoiets. Dit is historie. De eerste keer dat een F-35 in Nederland arriveert. Ja, ik ben een geschiedenisliefhebber, maar daar moet je er gewoon bij zijn. En zeker bij dit soort dingen. Het is historie dus. En daarom binnen de eersten er al heel betierd. Ik ben graag op tijd. Ja. Ik weet wat er gaat komen en ik weet waarschijnlijk hoe druk het gaat worden. Dus ja, we kunnen daar niet op wachten eigenlijk. Dus nee. Het is 6 uren van tevoren. Is dat niet veel te vroeg? Ik was hier iets voor 9:10 was ik hier vanmorgen vroeg al. Dus ja. Maar ja, goed, als je kijkt naar achteren wat er al aankomt, het is gewoon altijd leuk om te zien. Want hielendal van Neert ben ze er net. De vliegbasis tracteren te leervaarders vast op een stukje vastspul.